Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Curaçaose sleepbotenbedrijf KTK heeft het zwaar en is op zoek naar maatregelen om de flink dalende inkomsten op te vangen. De sleepboten hebben weinig werk omdat het aantal boten in de haven flink is gedaald sinds begin dit jaar. Men moet alle zeilen bijzetten om te kunnen overleven, zo meldt de Extra vandaag. Het is een chaos bij het rijbewijskantoor, dat meldt de Extra vandaag op basis van verklaringen. Werknemers, rijexaminatoren, elke dag is er wel wat. En het kantoor aan de Santa Rosaweg kent al lange tijd geen rust meer. De huidige minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Armin Conquet, die verantwoordelijk is voor het rijbewijskantoor, gaat er achteraan, zo heeft hij de krant laten weten. Oud-minister-president van Curaçao, Ivar Asjes, is het niet eens met de kritiek op hem. Van de week werd gezegd dat onder zijn bewind werd besloten om het nieuwe ziekenhuis niet langer op het Amstelterrein te bouwen, maar op het Otrobanda-terrein. En dat men toen al wist dat dat wellicht 100 miljoen extra zou kosten. Hij heeft gisteren een brief gestuurd aan de pers waarin staat dat Usona bevestigt dat de verhuizing geen kosten heeft voor het investeringsbedrag. Sterker nog, dat het daarmee nog steeds binnen de 400 miljoen kan kosten. Inmiddels is dit bedrag opgelopen tot meer dan 600 miljoen gulden, maar volgens Asjes is dat niet zijn schuld. De overheid heeft er in januari 2017 goed aan gedaan om 33 miljoen gulden in Insel Air te investeren. Dat zei minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina. Was dat niet gebeurd, dan had het Curaçao wellicht tussen de 150 en 160 miljoen gulden gekost en had het meer dan 2000 banen gekost, aldus Martina gisteren in het parlement. Het probleem van overgewicht is groot op Curaçao. Meer dan 60% van de mensen is te dik. Bij kinderen gaat het om meer dan 30%. Minister Camelia Reumer is bezig met collega's uit onder meer Aruba en Nederland om een beleid op te stellen om dit tegen te gaan. De play-offs zijn weer begonnen in het honkbal, zowel op Curaçao als in Amerika. Gisteren hebben de Santa Maria Pirates gewonnen met 7-6 van de Santa Rosa Indians. En in Amerika zijn 5 leden van Team Kingdom vertegenwoordigd in de play-offs van de Major League Baseball. Vanavond speelt Didi Gregorius met de Yankees voor een wildcard. American Airlines heeft aangekondigd haar directe vluchten tussen New York en Aruba weer in te stellen. Het gaat gebeuren vanaf juni 2019. Positief nieuws dus voor Aruba, dat sowieso veel Amerikaanse toeristen trekt. In 2017 was er sprake van 10% meer Amerikaanse toeristen. En ook voor dit jaar zit er een stijging in van het aantal mensen uit Amerika dat Aruba bezoekt. Meer dan 1200 doden in Indonesië als gevolg van de aardbeving en de daaropvolgende tsunami. Het land heeft nu ook te maken met een uitbarsting van een vulkaan. Het zijn dramatische beelden die we kunnen zien vanuit Indonesië, want er schijnen nog vele lichamen niet geborgen te zijn en de hulpverlening komt volgens velen te langzaam. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.